Mijn buurvrouw, Kobi, die woont daar. Die moest op de knieën passen van de kinderen. En die had er hier laten ontsnappen. En die knieën, die had op een gegeven moment was er bij hazen in de buurt. En daar bij fluthazen. En op een gegeven moment kwam ze zwanger thuis. En vanaf dat moment hebben wij jonge knezen. Knazen. Knezen. Dat is een kruising tussen een knie en een hazen. Maar is dat nooit eerder gebeurd dan? Nee, volgens de geleerden dan kan het niet eigenlijk. Een kanien die heeft zoveel chromosoom en een haas zoveel. En officieel dan kan dat niet matchen. Maar volgens ons dan is het echt waar. Waar ben de knazen? Nou, normaal ben je altijd in de tuin hier en ze komen altijd wel tevoorschijn. Maar vandaag ben ze er niet. Je haar is net voor het lapje. Nee, echt niet. Nee. Als wij normaal zitten koffie drinken in huis, dan komen ze daar tevoorschijn of ze komen daar tevoorschijn. Ze komen overal eigenlijk. Maar vandaag niet. Nou, dan geven we gauw een koffie. Nou, dit zijn foto's van die knazen, hè. Zie je, hier vind ik het echt een... Hier kun je zien dat het een echte knaas is. Er zit echt die donkere huid van een haas zit erin. We kennen net gewoon van een wilde knie mezen. Nee, ik ben opgegroeid hier in de wetlands en ik weet het verschil wel tussen een wilde knie en een hazen. Is dit dan een nieuwe stap in de evolutie? Ik denk het wel, ja. Dat gebeurt hier allemaal in Oldenlemer. Hey Hendrik, met Allard. Hoi. Hey, ik heb een probleem, joh. Mijn knezen die wil niet de first zien komen. Nee. Hij je misschien een tijd om mij u de brand te helpen? Ja? Oh, dat is wel hartstikke mooi, weet je, want het wil voor geen meter. Nee. Mooi. Tot dan, met. Jo. Bedankt, hoi. Nou, ga jij je gang, man. Dan hol ik mij even op de achtergrond liepen. Ja. We moeten even zien. Ik ben vastgeknazen, ik ben een geen jaren oud. Dus een beetje kijk naar west, denk ik. Ja, volgens mij ook. Misschien heb je hem te volle leven maken dat u het naar het binnen. Nou, dan best altijd nog wat rumoerig. Ja. Dat het de euvel is. Voor de kut is hem del. Ik zet nog niet maar de buttels. Ja. En dan gaan we eens even kijken of we Nou, zo goed, kunnen. Ja? Ze ben net te vinden. Nee, hartstikke jammer. Ik snap er niks van. Want hier aan de keutels is de chance, ze ben er net lang voor. En dat slaagt u altijd, maar ja, wat het is, joh. Ik weet het net.